Ja, het is echt heel bijzonder. Ik weet, toen ik hierheen kwam, een beetje zenuwachtig van hoe zal het wezen, hoe is het dorp. Ja, ik ben drive maar ja, dat is nou alle keer zakken en ik ben volop aan het genieten. We maken best wel volle foto's en ja, het is zo heel vol naar je indrukken en het komt vol op jou, maar ik ben wel echt aan het genieten. En dan komt vandaag die wedstrijd natuurlijk heel die dichterbij. Begint het dan niet meer te libben of hoe gaat dat? Ja, als ik er aan denk, dan komen de spanningen wel een beetje, maar ik heb er vooral heel veel zin in. Zo goed rieden dat kind hè. En het bent nou echt een puntje op de i, zodat ze lekker uitrust. En dat snapt ze zelf ook heel goed, dus ze weet ik eigenlijk wel hoe ze er om moet gaan. Dus eigenlijk is het gewoon een normale wedstrijd. Ze moet een beetje benaderen, zoals een World Cup. En dat heeft ze heel goed dien en ze snapt dat leventje nou ook al een beetje. Dus ik ken het niet zo heel veel tips. Als zij maar gewoon lekker geniet, dan is er ontspanning en dan kun je hele leuke dingen laten zien. Ja, sowieso. Je steen is al een droom en dan was het natuurlijk wel ja, alles wat je zelf wil je, maar wat eruit komt, zorg ik al wel.